als de motors vrij standaard 1600, de 12 liter en vrij, die rijden ook nog. En de rodeo-klasse trouwens. En daarnaast hebben we vertiervrije band voor jong en oud. De vrije cross Blijen. Voor de 8e keer strijden coureurs in de auto en op de motor voor de eerste Prius. Nou, oorcross en de maast altijd wel ervaring hebben mee te rijden. Je kan bijvoorbeeld Pietje die het nog nooit gereden had, die kan gewoon een dag mee crossen. Ik had dus een stukje weiland en daar rijd ik heel soms wel eens, maar ik doe eigenlijk nooit een wedstrijd mee. Ja, als het een man winst, of hoe heet dat dan? Ja, zoiets. Dan krijg je een roeroejaast. Dus elke keer. En als het dan uiteindelijk echt, zeg maar, als het heel het eerste was, dan krijg je een beker, denk ik, een bosje blom, zoiets. Een mooie beker en wat prijsgeld, maar ja, we doen het voor prijsgeld, we doen het voor de beker. Dus, maar en voor uw team, hè, dus af het had je dan is het mooi. Hè? Nou, ik krijg weer onderdruk, maar dat gaat wel een goede vertrouwen voor de komende maanden. Ja, dus misschien wordt het wel finale. Ik krijg sowieso finale. Oh. Nou, en dan eerste plak? Als ik weer de top 5 zit, dan ben ik tevreden van Joert. Maar ja, aangezien we heel veel pech hadden hier, dus dan ben ik echt wel blij dat we dat redden.